welkom bij het 8e journaal. Ik ben hier even de besteer op het grote parkeerterrein, wat aan helemaal vol komt vanzelfs bij het Pinksterfeest. Maar ik sta alleen bij deze bloemkes, want die staan al in bloei. En ze staat eigenlijk met het Pinksterfeest. We zullen houden een programma. En daar komt eindelijk Marianne om fietsen. Marianne die weet alles van het programma. Dus die zal u vertellen wat wil je doen bij het Pinksterfeest. Toch Marianne? Dat is de bedoeling? Ja, dat doen we mij ook hoor, maar ik ga wel zien vorige keer bij de sneeuw. Ik ga zeggen ook nog een reis van de bloei. En dit Pinksterfeest, nou dat staat aan in bloei. We gaan een prachtig programma, pinksterfeest.com, daar staat het op. Zullen we samen even zien? We gaan even naar binnen, dan kan het wat beter zien. Nou, Marianne, hier zitten we. We gaan de iPad erbij. Hij staat op pinksterfeest.com. Nou, hier is het programma. Waar beginnen wij? Nou, we beginnen als eerste op de Vrede Janne. Daar hebben we Pinksterviewertuin. En dat hebben we net 1 Janne, maar dat hebben we alle Jan Pinksterviewer. Alle Jan weg. Met muziek en een openluchtbioscoop. Nou, dat wordt gezellig. Dus, maar ja, zonder mensen natuurlijk net. Dus daar moeten we wel mensen bij hebben. Daar maar de meest bij, maar dit ziet er gezellig uit. Ja jongen, ja. Prachtig. En die muziek, ik zit er nog wel uit. Maar een Pinksterbioscoop, hè? Hoe mag je dat vaststellen? Nou, dat is in de natuur, open lucht en een heel groot scherm. Dat is plak van genoeg mensen. En na dat warme kampvuur hebben we dat. Mijn muziek, dus we zijn al lekker in de sfeer en dan kunnen we nou even een mooi filmpje zien. En dan gaan we weer naar huis, naar de volgende dag. Want dan hebben we weer van alles. Ik ben heel benieuwd. Ja. Hier, prachtige sfeerfoto's in het bos. Maar wat gebeurt er in het bos? Doe iets meer van het bos. Nou, als je hem aanklikt, pinksterfeest.com, dan has de openluchtdienst. Het is prachtig. We hebben een vleugelpiano in het bos. We hebben een orgel in het bos. We hebben Ronald en Harold die bespelen dat. Het is een interactief programma. Hè? De meesten mijzelf onjaan wat ze jongen willen. En die man die spelen gewoon alles. Dus jong en oud kinderen hinnen, de band die zullen hinnen. Siebrand en Tineke die begeleiden dus in de samenzang. Egbert van Beesten die zullen van Stichting Mensenkinderen, die zullen daar spreken. Ik doe daar zelf ook nog wat. Nou, het werd fantastisch. Ja, ik kan er niks over verzinnen. Dat klinkt als een feeststeun. Hè? Ja. En ja, die band, hè? Die gaat mij eens het bos in? Ja, die gaat mij het bos in. Er is een speciaal bandmoment, maar ik de band, mijn vestjes onjaan, die zijn jongen willen. Marianne, die zaterdag op het Pinksterfeest, dat is echt een hele drokke dag. Meestal daar kun je hem de hele dag wel komen. We gaan iets voor tieners, we gaan iets voor man, we gaan iets voor vrouwen. En ik weet niet meer wie, ik heb toen een bosje bloemen gekregen een keer. Dat is van dit. Kist u je meer over vertellen? Nou, de titel zei het al. It takes a village to raise a child. Ja. Nou, wat houdt dat in te? Nou, dat je een heel dwarp nodig gaat om een band te brengen. Precies. En waar ben je erin dwarp? Jong, oud, alles ertussenin. En iedereen die mijn band te krijgen had, nou, eigenlijk iedereen, die is daar welkom. En dit hier is de kernwoorden binnen ontmoeting en verbinding. En dat doen we daar. Gewoon van lekker met elkaar eten. We hebben met elkaar muziek. We krijgen een stukje onderwijs, spreker. En daarna sluiten we natuurlijk weer aan met Pinkstervuur. En Beurtje komt echt. Prachtige band. En jongens kunnen we natuurlijk nog even weer naar de openluchtbioscoop. Ja, nou ik ga hem alvast niet meer naar de agenda zetten die datum. Dus dat komt helemaal goed. Pinksterfeest.com, maar zie wat een bloei hier. Jongen, wat een programma. Ja. Ik zie hier Joy for People, Ruud Walinga. En hier de Circus Salto. Wat ja, dat is heel bijzonder. Er komt een heel circus. Komt er. Die man die had gewoon een circus. Nou, je mag het filmpje maar even zien.
Je moet nog maar even op pinksterfeest.com. En nou, dan zien we je hem de vorige keer wel, hè? Ja, hoi! Hoi!